Jeugdorkest Play the Beat uit Roerdalen mocht koningin Máxima meteen het goede voorbeeld geven bij de ESI Cultuurfabriek. Dat in de stoel was best wel flexibel. Ze deden ook best wel veel mee met de liedjes. En toen was het de donkere cultuurfabriek in. Maar Máxima kende de weg, want ze had zo'nzelfde route al eens in 2018 afgelegd. Toen in Ittervoort voor het convenant Samen Door. Om meer aandacht te vragen voor muziekles op de Limburgse scholen. Absoluut. Zij heeft toen mooi de toon gezet, als we maar in muzikale termen blijven. En dit is eigenlijk de mooie zaadjes die toen geplant zijn, die zetten we nu door. Het Limburgse voorbeeld wordt vandaag gevolgd door Brabant. En daar mogen we dus doorspoelen, hebben we al gehad. Vooral omdat Eugene 2 geweldige nummers zingt voor Máxima. Van Somebody to Love. Ik zag het ook dat ze zachtjes mee aan het zingen was. En ze heeft dat liedje ooit met haar kinderen heeft het voor haar man gezongen op zijn 50ste verjaardag. Dus je zag inderdaad wel aan haar dat ze eigenlijk het liefst een beetje lekker mee wilde zingen. En dat deed ze eigenlijk ook wel, dus dat was heel leuk om te zien. Indrukwekkend was de voordracht van de 17-jarige Sarah Currus uit Oorsbeek. De dichteres vroeg aandacht voor het muziekonderwijs. Je moet muziek maken. En Máxima herinnerde zich haar handtekening in Ittervoort 3 jaar eerder. Natuurlijk heb Limburg de eerste geweest, hè? De eerste Ja, dat wist ik niet. Ik vind het geweldig dat onze Vlaai-lievende provincie eerst mag. Is ook natuurlijk wel de mooiste provincie. Maar ik vond het wel echt leuk dat wij eerst waren. We mogen volgens het protocol officieel niks vragen, maar meeluisteren kan wel. Voice speel je echt voor duizenden mensen en hier was het ook natuurlijk heel spannend voor de koningin, maar wel minder spannend, want er waren wel iets minder mensen. En de laatste noten van de dag zijn dan voor Play the Beat. Het is echt heel belangrijk dat muziekonderwijs goed geregeld wordt, omdat het zo belangrijk is en ook zo'n goede uitlaatklep is voor de jeugd. Dank en ga maar door met samen maken heel veel muziek. Dus geniet ervan. Dankjewel.